Paard op weg naar de laatste bocht. Zou Floris Boltwin dit volhouden of pakt Feline Boko hem straks terug? Of misschien wel een hele andere, want daar komt aan de buitenkant naar voren Cora van Tora. Komt ook aan de buitenkant naar voren Touch of Wind B. Forever Kivitsov heeft niet echt een snel moment op dit moment. Die ligt nu laatste. En zo gaan de paarden de laatste bocht door en zijn ze halverwege de Tjarda-bocht. Met nog altijd Floris Boltwin vooraan. Feline Boko ligt er nog altijd schuin achter, maar nog altijd is hij niet echt in de buurt van Floris Boltwin. Aan de buitenkant komt wel Touch of Wind B. Samen met Cora van Tora. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Leiding nog altijd voor Floris Boltwin. Aan de buitenkant gaat Feline Boko het nu proberen. Blijft hij ongeslagen of gaat Floris Boltwin dit gewoon doen? Floris Boltwin gaat dit gewoon doen. Floris Boltwin heeft een lengte. Pak twee lengte. En Floris Boltwin is vandaag niet te kloppen. Floris Boltwin wint. Tweede plaats Feline Boko. Derde is Eusebio. En de vierde plaats Touch of Wind B. En vijfde Cora van Tora voor Forever Kivitsov. Winnaars al officieel, dames en heren, dat is geworden Floris Boltwin. Hij wordt per start beter. Vorig jaar was hij de derbyhoop van Bas Krewas. Er kwam een klein kinkje in de kabel, maar dat hij nu in een klasse staat waar hij nog wel even vooruit kan, dat liet hij vandaag zien. Hij wint in 1-19-2. 1-19-2 de winnende tijd en Dennis blijft even zitten, want Floris Boltwin won niet alleen op prachtige wijze, maar is nog steeds een beetje onstuimig. En Bas Krewas zegt als trainer van ik wil het paard niet kwijt. Zo'n toppaard wil ik graag in mijn stal houden. Dat betekent dat Dennis even lekker blijft zitten, maar dan gaan wij wel met Bas praten uiteraard. Die kan ongetwijfeld ook het woord doen namens Dennis, want in de koers, er waren vooral veel verwachtingen van de tegenstander Feline Boko. En ja, Floris Boltwin en Dennis die gingen hem opvangen. Wat dacht jij toen je langs de kant stond? Nou, ik had met Dennis van tevoren over alles of niets. Kijk, als je de kop afgeeft, win je op zeker niet. En de vorige keer was hij extreem goed en we hebben gewoon goed kunnen trainen de laatste weken. Dus Dennis ging ervoor en pakte enorm goed uit. Nee, een 10 plus voor Dennis. 10 plus voor Dennis, maar natuurlijk ook een 10 voor de stal, zou ik bijna zeggen. Want je hebt het paard de tijd gegeven en hij komt nu helemaal in vorm. Ja, dankzij de familie dat hem alle rust gegeven en ze wachten maar af dat hij het gaat doen. En in het begin snapte hij er hier niks van. Hij hield nog eens op onderweg, maar hij had er nou zo door. En uit klasse had hij altijd, maar het gaat er nu uitkomen. Gaat er nu uitkomen? Gaan we dit paard dan ook bijvoorbeeld in de vierjarige koersen zien hier in Nederland? Ah, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Kijk, dit is net zo lucratief, hè? Dus ik weet het nog niet. Maar we zien hem wel hier deze winter nog op Victoria Park. Dat is wel de bedoeling. Als je gezond blijft, zal hij hier geregeld lopen. Nou, en hij deed het fantastisch vandaag. Dus we hopen hem vaker hier te gaan zien. Nog even alle eer natuurlijk ook voor de eigenaar Nettle Racing. Trainer Bas Krewas, rijder Dennis Minema. En uiteraard ook voor meneer Ebbingen van de Boltwinhoeve. Want hij fokte deze Floris Boltwin, een zoon van Passing Rank uit Tanja de Bruin. En dat zijn fijne paarden om mee te werken, toch? Ja, zeker. We hebben zijn broertje ook weer gekocht op de veiling. Gaat ook weer heel makkelijk. Nee, topsoort. Topsoort, en dat is mooi nieuws voor eigenaar Nettle Racing. Die zien we ongetwijfeld nog veel vaker terug hier in de Winnaars Circle in 2016 op Victoria Park. Winnen hier de finale van de Mainwise As Challenge, dames en heren. Ook dank natuurlijk aan alle mensen achter Mainwise As, de familie Gerrits. Een van de tophengsten die te verkrijgen zijn Mainwise As. Dames en heren, nog eenmaal een groot applaus voor de winnaars van de Mainwise As Challenge. Floris Boltwin en Dennis Minema. De start is gevallen. We beginnen met een galopaarde, korte galopaarde van Touch of Wind B. En die begint daardoor als laatste. Floris Boltwin wil de leiding wel graag hebben. Aan de buitenkant Feline Boko. Die rijdt mee, maar die moet ook echt gas geven om er voorbij te komen. Doet hij op dit moment, maar er zit nog altijd een voorbeen tussen. Voorbeen blijft er ook tussen. En Floris Boltwin houdt de kop, maar nou geeft Bakker echt gas. Nou is Bakker boos, maar Minema is ook boos. En nou rijden ze met z'n tweeën heel hard weg bij de rest. En nu denkt Bakker, dan ben ik de verstandigste. En hij gaat terug naar achteren. Leiding dus voor Floris Boltwin. Daarachter Feline Boko. Dan een hele tijd niets. Op plaats 3 ligt Eusebio. Vierde plaats is voor Forever Kivitsov. De vijfde plaats Galopade daar voor de vijfde plaats. Dat is Siren Vivant. Wordt nu gepasseerd door Cora van Tora. En ook door Touch of Wind B. Uitgeschakeld nummer 4. Nummer 4 galop. Paard op weg naar de linkerbocht. En Floris Boltwin heeft de leiding dus gehouden. Feline Boko er nu achter. Daarachter op een lengte of 4-5. En het gaatje wordt steeds iets kleiner. Eusebio. Daarachter volgt Forever Kivitsov. Dan Cora van Tora. En twee lengte daarachter. Touch of Wind B. Zo gaan de paarden de bocht door. En Floris Boltwin wil hetzelfde gaan doen als wat hij de vorige keer deed. Maar toen trof hij hele andere paarden. Toen had hij de hele weg de kop en toen won hij. Nu heeft hij de favoriet op zijn rug. Feline Boko. 1,20 euro staat hij. Ligt er vlak achter. Daarachter probeert het gaatje dicht te lopen. Eusebio. Zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune. Forever Kivitsov gaat nu achter Eusebio vandaan en gaat nu naar voren. Gaat naar plaats 3. Zo gaan de paarden de laatste kilometer in.
Eusebio rijdt wel mee aan de binnenkant en Feline Boko gaat er nu uit. Feline Boko gaat van de reling af en zo gaan de paarden de laatste kilometer in. Leiding in handen, nog altijd van Floris Bolten. Feline Boko tweede, Forever Kivitsov derde. Eusebio gaat binnendoor naar voren, daarachter Cora van Tora en daarachter Touch of Wind Bee. Paarden gaan voor de laatste keer op weg naar de rechte lijn overzijde. Feline Boko ligt dus al in aanvalspositie. Maar hij gaat nog niet echt aanvallen. Bakker, hij wacht nog eventjes. Floris Bolten vooraan. Feline Boko op plaats 2. Daarachter Forever Kivitsov. De proppen worden getrokken bij Eusebio. Die ligt vierde. Vijfde is Cora van Tora. En de zesde plaats is voor Touch of Wind B. Paard op weg naar de laatste bocht. Zou Floris Bolten dit volhouden of pakt Feline Boko hem straks terug? Of misschien wel een hele andere? Want daar komt aan de buitenkant naar voren Cora van Tora. Komt ook aan de buitenkant naar voren Touch of Wind B. Forever Kivitsov heeft niet echt een snel moment op dit moment. Die ligt nu laatste. En zo gaan de paarden de laatste bocht door. En zijn ze halverwege de Tjarda-bocht. Met nog altijd Floris Bolten vooraan. Feline Boko ligt er nog altijd schuin achter. Maar nog altijd is hij niet echt in de buurt van Floris Bolten. Aan de buitenkant komt wel Touch of Wind B. Samen met Cora van Tora. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Leiding nog altijd voor Floris Bolten. En aan de buitenkant gaat Feline Boko het nu proberen. Blijft hij ongeslagen of gaat Floris Bolten dit gewoon doen? Floris Bolten gaat dit gewoon doen. Floris Bolten heeft een lengte. Pak twee lengte. En Floris Bolten is vandaag niet te kloppen. Floris Bolten wint. Tweede plaats Feline Boko. Derde is Eusebio. En de vierde plaats Touch of Wind B. En vijfde Cora van Tora voor Forever Kivitsov.